Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierdaai Partners Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. De weken van de wedstrijd tegen Top Os begon vervelend voor de Leeuwarters. Stanley Akkoy, hij rekke zwier blessure tijdens op de training, was mijn brancard naar de zijkant en hij komt dit seizoen net meer in actie. En ik kreeg van tevoren naar mijn praat, want hij wil vorige week hier dan wat les van boven mee, hij heeft net invallen. Ja, hier wordt zelf graag wel, maar ik hem uitlijn. Ik zei jongen, maar het komt aan wel. Het is krijg zo'n lied bijken, ik kan op zij spelen, ik kan op alle middenveldposities spelen. En het is bovendien een maat van al die jongens hier. Ja, hij komt in duel met Alex Bangura, zijn eigen kameraad. En hij bloedt wat hing in het veld, een drukkertje van achter. Ja, en die rent een verschrikkelijk zware knieblessure op. Dat was echt een verschrikkelijk moment, manche razen. Dus dat was in één keer de hele training hoor. Dat was echt klote, zeg. Ik ben verplicht aan hem dat we die wedstrijd winnen. Hè. Hij weer er dichtbij, je hebt echt bij die groep. Het is een mooie voetbal, een mooie loop. En van de weekend hij heeft zo'n mooie loop aan de bal. Maar ja, nou rent er even net op krukken. Tjenoer het blessuregeval van Akkoy stiet dat de ziekenboeg wel weer wat leeg rent. Erik Schouten is waarom, Alex Bangura is waarom. En datzelfde geldt voor Kellyan van de Kaap. Voor hem kwam belangstelling deze week. Belangstelling vanuit Israël. Maccabi Netanya, dat Raymond Attenveld de coach is, zou hem hebben willen. Wat ik gehoord heb is dat er inderdaad interesse is. En hoe serieus het is, dan kan je beter mijn zaakwaarnemer vragen, want ik hou me daar niet echt mee bezig. Kijk, we hebben morgen gewoon een wedstrijd, dus ik focus op die wedstrijd. Maar zoals op de media staat, er is inderdaad interesse. Dus. Hoe sta je er tegenover? Is dat iets wat jou wel wat lijkt? Nou, dat kan ik niet zo 1, 2, 3 zeggen. Kijk, het is natuurlijk... Het is mooi als het echt heel serieus is. Het is geen schande natuurlijk. Het is gewoon hartstikke mooi. Alleen, Cambuur is een mooie club. Het is geen schande ook om bij Cambuur te voetballen. Dus nee, ik maak me niet druk. Verleden weken spelen Cambuurtje een morgen van verdierenis bij Go Ahead Eagles. En hetzelfde zou wel eens barren kennen in Top Os. Wat verwacht het trainer Henk de Jong van de Tjinstander? Nou, het is hetzelfde dan. Maar ik zou Top Os, ik was aanvallen. Hè? Dus verdedigen, maar ik was aanvallen. Een verschillende systeem, dus daar ben we mee bezig geweest. Maar het gaat erom dat we de momenten, het zou vorige week, standaard situatie, dat we die goed voor elkaar hebben. Want dat is eigenlijk de kansen die tegenstanders krijgen. En letter kennen ze country. Maar daarvoor net. En dan komen ze eigenlijk net bij de goal. Dus dat mag voorkomen. Geen verrassings in de opstelling van Cambuur. Betekent dat we dezelfde alvenam zeggen als de Oranje Weken. En dus nog altijd Sven Nieuwpoort in de verdiening. En nog geen Erik Schouten. Top Os begint als hikkensluiter onder de wedstrijd in Cambuur. Ze verleren de eerste 3 wedstrijden, maar ze komen geweldig uit de startblokken in Cambuur. Dit is Olivier Rommens, die zijn ploeg al na 7 minuten op een 1-0 voorsprong zet. Een striemen begin van Cambuur. Dat shirt dat Olivier Rommens echt wel vol slijn vrijstiet op het randje van de 16 meter. Voor hem is dan een kort kunstje om de 1-0 binnen te zetten en zijn ploeg op een verrassende voorsprong te zetten. Cambuur zal dan reageren, matte. Dat kan een paar minuten later via Isaac Kalon. Die mat de bal natuurlijk, dat doet er net. En dus kan de keeper van Top Os redding brengen. Isaac Kalon, hier die bal online. Dan wie het misschien wel in West. Dit is een voorzet van Maulin, kan Robert Muren net bij. Cambuur is wel de ploeg met het meeste balbezit. Maar echt hele grote kansen die ontstaan er nog net. Misschien dat hier dan wel kan met het schot uit de twaddeline. Maulin, die is dichtbij. Maar de bal die kit in de peel aan. En dus net de liekmaker van Cambuur. 10 minuten voor het skoft Top Os dat dan weer terugkomt. Dit is weer een shitkans uit de twaddeline. Koorman, maar de poging pakt er toch stevens. Een middenvelder van Top Os die het hier vrij stiet in het strafschopgebied van Cambuur. Het stiet net goed bij de Leeuwarters. Daar zal wat ondien worden matten. Eerst nog deze onval. Antonia stekt Muren voort. Voor de goal onder oren Maulin. Dan moet de voorzet komen, maar die kan krekt op die het voortwerken worden. Toch Jan Lammers, verdierende van Top Os. Dan wisselt Henk de Jong 2 keer.
Nieuwpoort gaat eruit. Doke Smit gaat eruit. Derien Erik Schouten. En Ragnar Orad Mangoen. Hier is hij. En hij is voortdurend belangrijk. Want hij maakt het de liekmakker van Cambuur. Rekket erbij wel blessure. Mat behandelen worden. Maar hij zet de beide ploegen op Liekense hichten. Komt vervelend zien de Peelhoorn. Had last van het ankel. En kind na een behandeling wol weer verder in die eerste helte. Dan nog een mogelijkheid voor Cambuur. Dat je kalon onder de bal komt. In de zegt je won nog een mansje voorbij. Dit is een overtreding. En de scheidsrechter leidt de bal op een stip. Cambuur krijgt een penalty. En hij 2 wissels van Henk de Jong. Zo'n minuten voor het skoft. Kinderlijouwtes de wedstrijd hier aan de omboegje. En met Robert Muren deze bal wel meidje. Ja, en die spits, die goeie zijn kans net in Jan. Van Cels maakt het er hem. En hij zet Cambuur op een 2 voorsprong. Ze kantelen de wedstrijd dus vol slijn naar die dubbele wissel van Henk de Jong. Schouten erbij en Orad Mangoen erbij. En hier keer staat de Ljouwtes met 2 voor. In de tweede helft is zo Cambuur die voorsprong dan uitbouwen matten. Maar aan de overkant komt ook Top Os de gevaarlijk uit. Dit is Koorman. Oh, wat een heerlijke oorname. Wat een prachtig doelpunt is dit van Jari Koorman. Hij zit hem heerlijk voorbij Stevens. Nou ja, die oorname die is benam heerlijk. Want hij kapt Antonia op werkelijk voortreffelijke wijze uit. Betekent dat Cambuur weer op jacht maakt naar de voorsprong. Tjen Top Os dat het, nou ja, verrassend goed doet. Dat kunnen we wel concluderen. Top Os dat hem echt net waarom loopt op eigen helte. Nee, dat beziekt het zelfs ook echt te voetballen. En dat krijgt hij kansen. Bal gaat hier naar de rechterkant. Dit is een hele goede kans. Maar gelukkig voor Cambuur is Sonny Stevens op die het uit zijn goal. Invallen Trevor David hier de 3-2 op een scoor. Maar gelukkig voor Cambuur valt die net. Een goede redding van Stevens. Dan begint Cambuur echt in de klok te voetballen. Want die tikt terug en die tikt terug. Dan is het op een Top Os dat een onval begint. Aan de linkerkant, de linksback Roosken. Zet goed terug en helpt er zelfs nog een hoekskop uit. En waar je eerder een slotoffensief van de ploeg van Henk de Jong verwacht je, is het juist Top Os dat oondringt. De bal komt voor de voeten van Jan Lammers. Is dit hem dan? Nee. Weer een voortreffelijke redding van Stevens. Die keeper van Cambuur die zwaagt er persoonlijk voor dat er een punt mij naar Ljouwert gaat. Want dit is vanzelfs een fantastische redding. Hij zwaagt dat het bij 2-2 blijft. Dat Cambuur dus voor de tweede week op Riegen punten verspielt. 2-2 in Top Os. Wat ik nooit op een trainingsshow, wat ik net in Oreding merk. Het is kijk of hebben we zelf een bepaalde druk op lijn. Van vorig jaar ben we eerst eindigen en ja, hoe komt het nou? En in plaats dus kracht jou dat ze goed in, jou dat dus we stil in wedstrijden. En dat is iets wat ik totaal niet van mijn ploeg ken. En ik vind ook gewoon dat de hele ploeg onder niveau, individueel onder niveau zit. En daar komen we wel voor uit. En dat is nog even veel. De competitie is voor Cambuur 4 wedstrijden onderwijs en de Ljouwters staan ek op het 4e plak met 100 punten. Bob Oorn, NAC Breda met 9 punten uit 3 wedstrijden had dus nog een wedstrijd te goede. Onderin had Top Os tjen Cambuur het eerste punt behellen en dat betekent dat ze deelt onder ons staan met FC Dordrecht. Dank voor het zien naar dit Cambuurjournaal. Na je weekend ben we er vanzelfs weer op sneun, want dan speelt het Cambuur op vreed. Tjen Jong FC Utrecht. Graag ontan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.